Ik wil weg. We gaan vandaag, wil ik net halen. Van vandaag praat ik niks meer. Zijn we net halen. Die jullie komen ze kwaad. Ik word maar zich gaan liken. Ja, like en subscribe hoor. Wil ik maar zich gaan maken. Wie jullie mijn vriend dit niet nog gekregen vandaag bij de school nee. Toen zei ze van mij, ze zien ik met TikTok. Ik heb al mijn TikTok goed gekeken, ook in TikTok en YouTube. Niks is gelijk, dus ik kom ook voor dus. Alsjeblieft. Kijk mijn video als je nou hier wegkomt. Zonder om te liken of subscribe. Ik laat al iets terugkomen. Die warm. Als het warm. Zal dat barang goed beter krijgen. En dan lelijke kokorot. Kom maar weet je nog wat. Die kokorot die er wat het dam gaan jullie aanval. Val vier jullie zal tappen. Zal jullie val zo. Ha, hi, ha. Ik zal die gekregen worden. Als jullie op zondag like en subscribe. Sayurit. Merah. Moinak. Di komis.